Deze week in Les Bourgeois. De feestgrotte van Château Neerkan in Maastricht. 3 maanden na de grote brand weer in gebruik. Midden in de zomer, op 21 juli, kreeg Château Neerkan te maken met een enorme rookontwikkeling in de grotten van het horecacomplex. Doordat onbekenden in het gangenstelsel aan de Belgische kant een grote berg hooi in brand hadden gestoken. Het duurde dagen voordat de brand onder controle was en in die tijd werden de feestgrotten van Château Neerkan volledig zwart geblakerd. De totale schade wordt rond de 1 miljoen euro geschat. Dit weekeinde, 3 maanden later, zijn de grotten na een grondige schoonmaak en nieuwe installaties weer in gebruik genomen. Want wat gebeurde er precies, als ik het goed heb begrepen, van die kant? Dat is België. Dat gaat dus richting België. Ja. En daar stond een wand. Daar stond een wand van hout en... Ik ken dat wel natuurlijk dichtgekit. Maar eigenlijk was het een mergelgang. Daar zat een mergelgang achter. Ja. En doordat die ellende bij de buurman, de boer, gebeurd is, dat die hooi in de fik is gegaan, gaf dat in dat gangenstelsel zo'n druk. Dat die hele zwarte wolken hier door alle kieren en gaten en alles die zag je niet eens, die gaten, maar die waren dus wel. Ja. En daar kwam het, hè. En toen was het net zo zwart als dit. Ik ben hier nog geweest. Ik wist dat wij 2 bruidsparen. Ik wist dat we zaterdagavond vol zaten. Ik denk, ik zit tegen Antwerpen. We zagen het als eerste op het terras bij ons. Ja. En ik zeg, dit is helemaal foute boel. En een beetje science fiction. Ja. Maar ik was hier, maar ik moest ook meteen eruit. Want het was ook natuurlijk veel te gevaarlijk. Je kunt niet ademen dan? Nee. En was er op een gegeven moment echt 1 grote zwarte wolk waar je niet meer doorheen kon kijken? Waar je niet meer doorheen kon kijken. Ja, en niet alleen hier, maar alle compartimenten hierachter. Maar nou stel je voor dat die zwarte rook was binnengekomen tijdens de bruiloft en de bruid stond hier in een witte jurk. Dan hadden we een ander probleem. Daar hebben we het vaak over gehad. En dan was het... En het restaurant vol. Ja. En boven een zaaltje vol. Alles. Dan weet ik het ook niet. Nee. Dan gaan we... Hou erover op, hè. Anders gaan we erover dromen, hè. Ja. Nee. En hoe lang is het dus ontoegankelijk gebleven? Ja. Zwart met rook? Ja, zwart rook. Dan gaan er dus allerlei mensen, bedrijven die dat goed kunnen schoonmaken erin. Maar eerst moest het CO-gehalte hoog, hè, dus het koolmonoxide. Daar mocht helemaal niemand in. En dat heeft een tijd geduurd. En toen hebben we planning gemaakt. En dat ging ook heel erg voortvarend. Ook brandweer, alle mensen die erbij betrokken waren. Je wil het niet meemaken, maar als je het dan meemaakt, dan is het fantastisch om te zien hoe al die hulptroepen de handen ineens slaan. Dat is uniek. Maar aan het begin wisten ze het zelf ook niet, want ze hadden dat ook nog nooit meegemaakt. Nee, en ze wisten niet hoe ze die brand uit moesten krijgen, dus dat was ook allemaal een punt. Ja. Maar goed, dat is allemaal onder de controle. En daarom hebben we hier die nieuwe muur nog gebouwd. En nu daar gewoon kan dichtgemaakt, niks meer door. Kan niet meer gebeuren. Nee. Het is eigenlijk mooi geworden dan het was. Kijk, geluk bij een ongeluk. Ja. Ja, en dan de wijn. Laten we zeggen, dat deed mij als liefhebber nog het meeste pijn. Was het 10.000 flessen wijn ongeveer? Ja, daar zijn heel veel aantallen genoemd, maar dat was wel heel veel. We hebben naast dit hadden we gelukkig ook een dagwijnkelder. Ja. Dus als je dat totaal meeneemt, dan kom je daar in de buurt. Godzijdank, die wijnkelder is dus niet aangetast in het château.
Dus vandaar dat de wijnkaart ook redelijk intact is gebleven. Men neemt niet weg dat onze sommelier Dominique Jacobs 13 jaar gewerkt heeft aan die wijnkaart. Voorraad, samenstelling van de kaart. Weet natuurlijk precies wat zijn gasten willen. Of het nou een gezelschap is of individueel. Dus en die wijn, ja, en dit lag dus vol met zijn wijnen. En dat werd afgevoerd. Maar ik denk, ja, maar er zit toch een kurk op en alles en dit en dat. Dus dat dacht ik ook. En ik ben dan zelf fynoloog, maar we hebben zelfs mensen, œnologen in Frankrijk geraadpleegd. En die hebben dus vaker dit soort dingen meegemaakt. En die zeiden ook, die wijn is minimaal 45 graden geweest. Die kurk zet uit, de kurk kremt en die zuigt de rommel die hier hangt, zuigt hij naar binnen. Ja, dan is hij niet meer te doen. En dan is hij niet meer te doen en dan gaat hij de voedselketen uit. Maar dat doet je wel pijn als je al die flessen moet afvoeren. Absoluut. Die gingen in dozen. En die gingen in dozen in een auto en weg. En die worden vernietigd. Er was zelfs een Belgische gast, een wijnhandelaar, ex-wijnhandelaar, die had zo'n fantastisch idee. En die heeft mij gemaild en die zei, oudere mensen in een verzorgingstehuis, die hebben heel veel baat bij de glycerine-achtige alcohol om de aderen en de benen en om dat goed te laten doorstromen. Ja. Hij zei, dat is echt zo. Hij zei, gooi alles bij elkaar en destilleer het en dan maak je zoveel oudere mensen blij mee. Ik vond dat fantastisch, een mooie NVO-gedachte. Niet. Nee. Niet. Dat is niet over te praten. Jammer. Ja. Zeg, en daar in de hoek heb je die unieke handtekeningen van de Eurotop. Waardoor de euro is ingevoerd. Maar ja, ik denk dat het dan toch wel erg handig is geweest dat hier een glasplaat voor zat. Want anders was het toch geweest. Hè? Was het in ieder geval niet meer zoals het nu is. Nee. En het heeft er niet onder geleden. Dat kunnen jullie allemaal zien. Ja. En, de handtekeningen van Beatrix, van Mitterrand, Lubbers, de euro is hier geboren. Hè? En ik moet zeggen, ook, op een gegeven moment was ook de hele wereld eigenaar van die wijnkelder, hoor. Dus heel veel mensen zich ermee gingen bemoeien. Hè? Okay. Goed bedoeld, hoor, overigens. Ja. Maar heel veel mensen hebben ook gezegd, en hoe is het met de handtekeningen van de Eurotop? Ja. Nou ja, dat kan ik gelukkig zo laten zien, daar is niks mee gebeurd. Dit gedeelte is ook heel belangrijk voor de feesten natuurlijk. Hè? Ja. En zeker voor de zittende diners. Ja. En daar hebben we natuurlijk ook al het een en het ander van geboekt staan. En daarom, om dat te kunnen verzorgen, hadden we in ieder geval ook geen keuken. Die konden we ook niet gebruiken. Die zat ook helemaal onder de roet? Onder de roet. En toen hebben we wel een paviljoen op de binnenplaats, transparant gebouwd. Dat heeft deze ruimtes vervangen. Ja. En dan hadden we mobiele ovens in de auberge staan. En die auberge sloot weer aan op die paviljoen. En daar konden we dan de partijen van zittende diners doorgeven. Een militaire operatie. Ja, maar met hele goede militairen kom je heel ver, hè? ja, als ze maar het goede materieel hebben. Daar hebben we voor gezorgd. Ja. Zeg maar, wat ik mij ook afvroeg is natuurlijk, het kost een hoop geld. Wie gaat het dan betalen? Want wellicht ben je dan wel verzekerd, maar mijn ervaring met verzekeringen is vaak ook van dat was nou net even niet in de polen. Huh? Ja, dat is natuurlijk nog niet helemaal afgehandeld, daar zitten we middenin. Tot op heden liggen die contacten uitstekend en we hebben goede hoop dat men dat goed oplost. Ja, het is natuurlijk, als je dit als exploitatie zou hebben, en gelukkig kunnen we altijd nog zien dat dit allemaal prima in orde is. Als je dit alleen zou moeten dragen en niet verzekerd, dan zouden we toch de bank heel lief moeten aankijken. Ja, dan wordt het En dan wordt er gekeken naar hoe zijn de cijfers dan geweest in de afgelopen jaren. En dan zouden ze misschien wel gezegd hebben, dat moet lukken. Dan wordt het misschien crowdfunding. Dat is helemaal in, hè, geloof ik. Ja, precies.
Maar goed, nu alles is weer back in service, zou ik maar zeggen. Ja. En zijn jullie er op bepaalde gebieden technisch of anderszins ook nog op vooruit gegaan? Want ja, nu we toch bezig waren... Natuurlijk, we hebben hier door de jaren heen veel ervaring opgedaan. Ja. Die ervaring hebben we natuurlijk ook gebundeld. En dat hoeft niet per definitie duurder te zijn. Dat hebben we ook allemaal zo eerlijk gezegd. Ja. Nu we er toch zijn, kunnen we dingen anders doen. Ja. En dat is vooral ook in de feestgrotten lounge, zou ik maar zeggen, is dat ook gebeurd. De techniek. Techniek, verlichting, dat soort zaken. En dat hebben we gedaan. En als we het in de oude situatie hadden teruggebracht, dan was het duurder geweest. Dus dit is beter. Ja. Dus ja, het is niet allemaal negatief. Nee. Maar vanaf nu is het weer hier in de grote feest en in het kasteel, à la carte, diner. Ja. En dan of lunch. Precies. En dat is voor onze teams natuurlijk fantastisch. Dan komt het weer naar ons toe. Ze hebben nu voor hetere vuren moeten staan. Hè? Ja. En nu komt het weer naar hun toe. En dat is ook weer fantastisch. Dat hebben ze ook verdiend. En ik ben er zelf ook wel heel erg blij mee. Want het is niet even zomaar iets. Het hakt erin. Het hakt er wel in, ja.